Nou, het idee is ontstaan doordat wij het altijd op een campings hier in het dorp doen. En op een gegeven moment dacht ik, nou dat zou op het eiland misschien niet boord wezen. Maar toen hier we net een geschikte boot. Toen we deze boot 4 wielen gekocht hebben. Toen zijn we bij hier 2 weken en slacht het om, dan is het klaar. En dan houden we gewoon weer op. Maar we doen het nu al het hier, dus het gaat heel goed. Hey Flapper! Waar gaan we heen? We gaan nu naar de nieuwe cruisepalen. Dat is dus de eerste stap. En hopen dat er nog wat boten lezen. Zodat we wat handeldwang kennen. En dat er wat hongerige mensen op de wal staan. Dat er zeker hongerige mensen binnen, dat is voor u alleen maar beter. Goedemorgen, hier is uw warme bakker met vers brood, broodjes, vers gezette koffie en het lekkerste gebak. Kom bij ons aan boord. Wat een luxe. Mooi hè? Jongen nog aan toe. En ik hoorde zelfs lekkere taartjes, of was dat om echt... Met goud bekroonde oranje koekjes. Oh, wat heerlijk. Ben je jouw skipper of bakker? Nou, ik ben eigenlijk bakker, maar als hobby skipper, ja. Ja, wat is zo leuk om, dat is nou mooi geweest. Hij is het eigenlijk besjoend. Nou, het is, voor u is het eigenlijk een hobby en werken combineren. En ja, je gaat maar meestal om dat je maar in feite altijd vrolijk bent, want je moet frisse ballen komen. Ze zijn al je blij. Nou vrouw. Een vikorn, halfje. Even kijken, waar ligt die? Het is alle keer maar oors. De vliegen die er een Duitser en die woont het omreden op het eiland en die doekt erin. 20 euro in het zwembroek. En die zwemt en we pakken de bal in en voet zit dicht en die zwemt zo weer vet. Ja, hier horen een Engelsman op een boot, een jongen als Pavarotti. Nou ja, zij zijn er alle heren maar wat. Dat is super. I wish everybody would